Ik zie vooral een onbenut potentieel in de wereld. Dus ik zie dat er mensen zijn die eerlijk voedsel van dichtbij willen. En dat ze willen weten op welke grond het groeit en welke boer het maakt. Ik zie mensen in de maatschappij die hun geld in een eerlijk project in de buurt willen steken. Ik zie toekomstboeren, noem ik ze even, regeneratieve boeren die toegang tot land willen om daar te leven en aan de slag te gaan. En ik denk dat we met Lenteland die energieën bij elkaar kunnen laten komen. Wouter Veer heeft in zekere zin een beetje oogkleppen op. Misschien een bord voor zijn kop. Hij onderschat hoe moeilijk iets is en hij overschat wat hij aan kan. Kortom, hij is een echte ondernemer. Dat is althans zijn eigen definitie. Op zijn 23ste startte hij een uitzendbureau voor studenten en bouwde dat uit tot een gezond en succesvol bedrijf. Na 15 jaar nam hij langzaam afstand en ging zijn kennis, kapitaal en ondernemerschap inzetten voor de transitie naar een duurzame economie. Als impact investor geeft hij ondernemers met idealen een duwtje in de rug. Fantastisch, je ziet hier de wormen ook. In 2021 startte hij Lenteland. Een stichting die regeneratieve boerderijen ontwikkelt, gedragen door een lokale gemeenschap die eigenaar wordt van het boerenbedrijf, inclusief de grond en de gebouwen. Het is een uniek model waarin hij zijn overtuiging, vermogen en ondernemerschap samen laat werken. Doel: zoveel mogelijk van dit soort plekken creëren. In deze film zie je hoe en waarom. Als je vanaf de maan naar de aarde kijkt, dan zie je geen geld. Dan zie je alleen maar wat mensen doen en wat ze niet doen. En best wel veel dingen die we dan doen, die zien er eigenlijk heel onlogisch uit vanuit de wetenschap. Dat we maar één aarde hebben, dat we zuurstof nodig hebben om te ademen, dat we voedsel nodig hebben, dat dat uit een vruchtbare bodem komt. Dat we allemaal ergens een ingebouwde ethiek hebben over wat eerlijk is en wat rechtvaardig is. En wat je ziet is dat we alleen maar handelen vanuit ons eigen belang vandaag. En de toekomstige generatie, daar stelen we eigenlijk van. Mensen aan de andere kant van de wereld, daar stelen we eigenlijk van. Dus dat ziet er ontzettend onlogisch uit. En hoe komt dat nou eigenlijk? Want in de basis zijn we natuurlijk allemaal geen slechte mensen. In mijn overtuiging is het financiële systeem, datgene dus wat je vanaf de maan niet ziet, een systeem waar weeffouten in zitten. Wat er dan gebeurt in zo'n transitie is dat er een hele heftige fase is van 10, 15 jaar waarin... Dirk Loorbach doet vanuit Drift wetenschappelijk onderzoek naar transitie. Daarnaast experimenteert hij met bedrijven, overheden en communities om alternatieven op het bestaande systeem te ontwikkelen. Als actieonderzoeker brengt hij zo theorie in praktijk. Bijvoorbeeld als bestuurslid van Lenteland. Om het heel kort samen te vatten is een transitie eigenlijk een proces waarbij een systeem wat heel lang op een bepaalde manier georganiseerd is, steeds meer vastloopt. Ontstaat er steeds meer druk, maar tegelijkertijd ook weerstand tegen verandering in zo'n systeem. En die druk bouwt zich op tot een punt waarbij zo'n systeem eigenlijk uit evenwicht raakt. En via een hele chaotische fase tot een soort nieuw evenwicht komt. Ja, dat noemen we transitie. Als je naar klimaat en biodiversiteit kijkt,
Daar hoef je niet lang te zoeken om wetenschappelijke argumenten te vinden dat het bestaande systeem faalt en dat de manier waarop we aan verandering werken niet hard genoeg gaat. We zijn nu echt aan de grens gekomen, want het klimaat en de biodiversiteit beginnen terug te praten. De visie van Lenteland, maar ook wel mijn persoonlijke visie, is dat we naar een economie toe moeten die past binnen de ecologie. Die natuurpositief is, dus al onze economische activiteiten moeten een bijdrage leveren aan de natuur. Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Regeneratieve landbouw gaat wat mij betreft echt over het maken van een positieve impact. Dus duurzaamheid en duurzame landbouw gaat veel over het verminderen van een negatieve impact. Bijvoorbeeld minder ploegen of minder spuiten. En wij willen laten zien dat je hier echt ook een positieve impact kan maken als boer. En daarmee bedoel ik bijvoorbeeld meer CO2 afvangen dan uitstoten. Meer leven creëren dan vernietigen. Waardevolle gemeenschappen opbouwen die deel zijn van de boerderij. En winst maken. En. Anne van Leeuwen oogst naast voedsel ook biodiversiteit op bodemzicht. Ze noemt het een demonstratieboerderij met ruimte voor regeneratief experiment. En iedereen is hier welkom om mee te leren en te ervaren hoe het ook kan. We zijn nu sinds 1970 68% van het gewervelde leven kwijt in 1 generatie tijd. Dat is echt ongehoord. En dat doet natuurlijk heel erg veel zeer, maar het mooie is wel dat je dat eigenlijk, en dat leren we niet zo erg in onze cultuur, maar je kunt ook heel makkelijk weer zorgen dat dat leven terugkomt. Ik heb hier allerlei fantastische soorten vlinders rondvliegen al in de tuin. Koninginnenpaasjes die eieren leggen in de venkel. Het is niet altijd even handig, hè? Het is ook altijd gewoon een soort onderhandeling. Maar ik ben heel erg blij dat ze er zijn. Want waar ik naartoe wil, is naar een systeem waar er een overvloed is aan leven. En dat er van alles wat is, maar van niks te veel. En dan heb ik en de ultieme balans. Ik heb veerkracht in mijn tuin, ik kan een stootje hebben. En iedereen mag er ook zijn. Maar niks neemt per se de overhand, omdat ze ook elkaar natuurlijk allemaal opeten. Dus voor iedereen te eten is eigenlijk het droomscenario. Ja, voor iedereen, voor mensen, voor planten, voor dieren, voor microben. Ja. Eigenlijk is het gek dat grond van iemand is. Vroeger was grond van niemand of van iedereen. En dat veranderde toen iemand daar voor het eerst, zo stel ik me dat althans voor, een hek omheen zette en zei: dit is van mij. En grond is nu niet alleen meer privé-eigendom, maar het is ook onderdeel van het financiële systeem geworden. En we leven eigenlijk, als je het zo beschouwt, in een grote vergissing. Want ja, uiteindelijk is de basis van ons leven is de gesteldheid van die bodem en dat voedsel en die biodiversiteit en de zuurstof en een koolstofopslag is belangrijk. Daarom is het belangrijk dat grond weer gemeenschappelijk bezit wordt en eigenlijk een beetje uit het financiële systeem wordt gehaald. Dat proberen we bij Lenteland. Dit stuk grond in het Vlaamse Laakdal is de eerste aankoop. Hier komt straks onder andere een voedselbos, een groentetuin, een landwinkel, een kas, een ruimte voor ontmoeting en wat de boer en de gemeenschap nog meer in gedachten hebben om deze plek te laten floreren. Eigenlijk zijn er 2 pijlers onder Lenteland. Dus 1 is die regeneratieve landbouw en de andere is de commons gedachte. Nou, de eerste commonslaag is dat we zeggen, die grond en gebouwen, in die coöperatie willen we weer eigendom maken van de mensen daaromheen. Dus mensen kunnen straks een aandeel in die boerderij nemen en mede-eigenaar worden van grond, gebouw en bedrijf. Een tweede commonslaag is eigenlijk
de toegang tot dat land. In de eerste plaats willen wij regeneratieve boeren, toekomstboeren, toegang tot land geven. Sterker nog, met een woning erbij en die kunnen daar hun leven lang aan de slag. Maar we willen ook de gemeenschap rondom zo'n boerderij toegang tot dat land geven. En toegang tot de vruchten van dat land. Dus het voedsel wat we op die boerderij gaan produceren moet toegankelijk zijn voor de brede gemeenschap. Eline Veninga maakte de stap naar Lenteland vanuit het supermarktwezen. Ze leerde daar veel boeren kennen en raakte geïnspireerd door alternatieve voedselsystemen. Zoals op deze boerderij in Weesp, waar ze een abonnement heeft op de groentetuin en iedere week zelf haar groenten komt oogsten. Wat er is gebeurd toen we de verbinding met ons voedsel zijn kwijtgeraakt, is dat we de bezieling zijn kwijtgeraakt. Je bent net wel te pakken als ik een spruit heb die heel goed vast zit. Yes. Maar misschien nog wel belangrijker, en dat is daar wel aan gerelateerd, is dat we de waarde van het voedsel niet meer kennen. Dus dat we niet meer zien hoeveel bloed, zweet en tranen erin zitten, wat er voor nodig is, hoeveel tijd en energie het ook kost. En doordat we die waarde niet meer inzien, zijn we ook minder bereid om een eerlijke prijs te betalen voor ons eten. En dat ervaar ik ook hier bij Vers aan de Vecht. Als ik zelf mijn palmkool aan het oogsten ben, dan gaat er geen blaadje meer verloren, kan ik je vertellen. Omdat het een levend iets is en dat wil je niet verspillen, daar ga je echt je best voor doen. Heel vaak begint ook de verandering in jezelf of een bijdrage leveren aan eerst zelf de ervaring hebben. En dat is deze plek voor mij. Het heeft me zo geïnspireerd dat ik dacht, dit is wel een van de onderdelen van de landbouwtransitie die we heel hard met z'n allen nodig hebben. Omdat je hier ook heel veel bewustwording mee creëert. Maar met name welke positieve impact landbouw ook kan hebben voor het landschap en voor het klimaat. Want als je goed bodemleven hebt, kan je er ook weer veel CO2 in opslaan. En eigenlijk al deze aspecten komen hier op deze plek samen. En daar wordt ook de gemeenschap bij betrokken. En Lenteland doet dat ook. En Lenteland wil dat op heel veel plekken in Nederland doen. Dus wij willen echt de versnelling zijn van die landbouwtransitie. En dat vind ik gewoon te gek om een bijdrage aan te mogen leveren. Door te eten kunnen we zo'n impact maken. Je eet een landschap. Je eet eigenlijk een wereld waarin je wil leven. En de vraag is, wat wil je dan? Wil je een Nederland vol met kassen? Wil je een Nederland vol met megastadden? Of wil je een ander type landschap? En hoe kan jij daaraan bijdragen door op een andere manier te gaan eten? Eten is wat dat betreft echt een sleutel in de transitie waar we nu voor staan. Het staat er allemaal prachtig bij, zeg. Goed, hè? Ongelooflijk. Ja, dit is echt schimmelwerk. Wat levert één zo'n boontje nou op? Per boon? Weet ik het echt niet. Dat zou je het eigenlijk niet eens doen. Kan ik een beetje bedenken wat ik nou per uur aan het verdienen ben? 8 euro de kilo. Ja, dat wil je niet eens weten hoor. 8 euro de kilo. En dat is nog best een hoge prijs. Maar dat klinkt best goed. In prijs kun je niet concurreren. Waar je wel in kan concurreren is smaak, in voedingswaarde, in sociale waarde. Eigenlijk op alle andere vlakken kun je makkelijk concurreren. Maar het is nu nog wel zo dat die nooit zo goedkoop zal zijn als de bloemkool in de supermarkt. Want die is gewoon veel te goedkoop. Domino-steentjes dus. Ja, maar wat dit ook laat zien is dat transitie een soort evolutionaire revolutie is. Het is niet van vandaag op morgen alles anders.
Nee, dat duurt jaren. Er zijn een aantal aparte eigenschappen aan Lenteland. Eén is die visie op grond en grond teruggeven aan de commons. En daar zit echt ook een metafoor in voor hoe we op maatschappelijk niveau het anders in zouden moeten richten. En het tweede, zou je kunnen zeggen, is ook meer Wouters inbreng of achtergrond, is dat het ook echt een ondernemersmodel is. Dus het gaat niet alleen maar over kunnen we regeneratief boeren of kunnen we dat in collectief beheer doen. Nee, het creëert de ruimte voor regeneratief ondernemerschap. Wat ik zo goed vind aan Lenteland is dat daar ook eerst geluisterd is in het veld bij de boeren, bij de starters. Van ja, wat hebben jullie nou eigenlijk nodig om daar een succes van te maken? En toen is daar een model voor ontwikkeld. Het gaat niet alleen om ecologische winst en sociale winst. Het gaat ook om economische winst. Niet omdat we van veel geld nog meer geld willen maken, maar omdat we levensvatbaar willen zijn en de financiële duurzaamheid net zo belangrijk vinden als de ecologische duurzaamheid. Dat vond ik zo mooi aan het initiatief dat ik dacht, ik wil er eigenlijk langer termijn dat steunen. Ik wil me inzetten ook voor Lenteland. Dus ik werk nu ook als adviseur bij Lenteland. Om te kijken van wat zijn nou geschikte plekken om zo'n boerderij te starten. Maar ook hoe vinden we daar de boeren bij en hoe zorgen we dat dat een succes wordt. Als we naar 100 boerderijen willen of 400 boerderijen of 1000 boerderijen, dat kunnen we niet zelf. Dus een laatste doorontwikkeling voor Lenteland is geweest dat ik heb gezegd, laat ik nou niet al mijn vermogen in 4 plekken steken en het daarbij laten. Laat ik een stukje gebruiken om een organisatie op te bouwen, om een team te bouwen, om te proberen of we ook handelingsperspectief kunnen geven aan al die andere mensen die iets goeds met hun geld willen doen en die misschien wel ook mede-eigenaar van een Lenteland boerderij zouden kunnen worden. En daar staan we nu. Nou, mij heeft het vooral heel veel rust opgeleverd. Dat ik er alles aan doe wat ik eraan kan doen om te zorgen dat we dat verlies van leven tegengaan. Ik doe dat op mijn manier. Eigenlijk kan je zeggen, dit is mijn ode aan het leven. En daar krijg ik enorm veel energie van. Ik zie bijna iedere dag nieuwe soorten. Ik weet dat 1 nieuwe soort waarschijnlijk betekent dat er binnenkort weer 10 andere te zien zijn. En om dat zo te zien opbouwen, ja, dat is gewoon helemaal fantastisch. Ik denk dat ik niet eens iets anders zou kunnen doen zonder dat ik daar ongelukkig van zou worden. Want ja, we hebben zoveel te doen en we staan voor zulke grote uitdagingen dat dit voor mij... Ik moet dit doen. Ik moet dit doen en niet alleen dat, maar ik word er ook heel gelukkig van om dit te doen.